Afkanten. Als je klaar bent met het breilapje moet je hem afhechten. Officieel heet deze techniek afkanten. Om het breilapje af te hechten brei je eerst 2 steken. Vervolgens pak je de onderste steek en schuif deze over de bovenste steek van de naald. Nu heb je nog maar 1 steek op de breinaald zitten. Je breidt daarom 1 steek erbij. Je pakt weer de onderste steek en schuift deze over de bovenste van de naald. Je breidt weer 1 steek erbij. Pakt weer de onderste steek en schuift deze over de bovenste steek van de naald. Na de laatste steek laat je hem nog even op de naald. Je knipt het draad los van de bol wol. Het is belangrijk dat je een lang stuk draad afknipt. Trek het draad iets aan zodat er een lus ontstaat. Haal het draad door de lus en trek deze aan. Nu is je lapje klaar. Afkanten. Als je klaar bent met het breilapje moet je hem afhechten. Officieel heet deze techniek afkanten. Om het breilapje af te hechten brei je eerst 2 steken.
Vervolgens pak je de onderste steek en schuif deze over de bovenste steek van de naald. Nu heb je nog maar 1 steek op de breinaald zitten. Je breidt daarom 1 steek erbij. Je pakt weer de onderste steek en schuift deze over de bovenste van de naald. Je breidt weer 1 steek erbij. Pakt weer de onderste steek en schuift deze over de bovenste steek van de naald. Na de laatste steek laat je hem nog even op de naald. Je knipt het draad los van de bol wol. Het is belangrijk dat je een lang stuk draad afknipt. Trek het draad iets aan zodat er een lus ontstaat. Haal het draad door de lus en trek deze aan. Nu is je lapje klaar. Afkanten. Als je klaar bent met het breilapje moet je hem afhechten. Officieel heet deze techniek afkanten. Om het breilapje af te hechten brei je eerst 2 steken. Vervolgens pak je de onderste steek en schuif deze over de bovenste steek van de naald. Nu heb je nog maar 1 steek op de breinaald zitten. Je breidt daarom 1 steek erbij. Je pakt weer de onderste steek
en schuif deze over de bovenste van de naald. Je breidt weer 1 steek erbij. Pakt weer de onderste steek en schuif deze over de bovenste steek van de naald. Na de laatste steek laat je hem nog even op de naald. Je knipt het draad los van de bol wol. Het is belangrijk dat je een lang stuk draad afknipt. Trek het draad iets aan zodat er een lus ontstaat. Haal het draad door de lus en trek deze aan. Nu is je lapje klaar. Afkanten. Als je klaar bent met het breilapje moet je hem afhechten. Officieel heet deze techniek afkanten. Om het breilapje af te hechten brei je eerst 2 steken. Vervolgens pak je de onderste steek en schuif deze over de bovenste steek van de naald. Nu heb je nog maar 1 steek op de breinaald zitten. Je breidt daarom 1 steek erbij. Je pakt weer de onderste steek en schuift deze over de bovenste van de naald. Je breidt weer 1 steek erbij. Pakt weer de onderste steek en schuift deze over de bovenste steek van de naald.
Na de laatste steek laat je hem nog even op de naald. Je knipt het draad los van de bol wol. Het is belangrijk dat je een lang stuk draad afknipt. Trek het draad iets aan zodat er een lus ontstaat. Haal het draad door de lus en trek deze aan. Nu is je lapje klaar.